Topsprinter, 50 overwinnings als prof. Het fietser die kilometers met Lance Armstrong fietst had. Ik houd door Wiebren Veenstra van de Harkema. Ek met Veenstra sjoggen wij vooruit naar de eerste etappe in de Benelux Tour die terug Noordoost-Friesland gaat. Wat vonden de topsprinter zelfs eens van koersen in eigen regio? Dat is geweldig natuurlijk. Ja, toen ik fietste, is op een gegeven moment ik een ronde van Friesland, of een Elfstedentocht is het nog west, ben ik een ronde van Friesland volgens mij bij de beroepswielrenners. Ja, dat is echt geweldig. Ja, komst door eigen regio en zoals een prutte bekend aan de kant. Dat is natuurlijk altijd leuk. Nou, van deze man zal dat wel wat oors wezen, want er zitten zoveel regio-renners rieden net met mij. Maar toen de tijd vond ik dat wel geweldig. En ik vind het ook mooi dat Noord-Eerst Friesland aandien wordt. Wat wie voor jou doet je profwieden de mooiste overwinning? De mooiste overwinning, ja. Ik had een prutte won. Maar de mooiste overwinning is toch wel mijn rit in de Dauphiné. Dat wie het hier dat ik bij Motorola ried. En Fabio Casatelli die lukt een sprint van mij aan. En we staan nog maar eens bijna op de foto. Ik win dan en hij zit met zijn handen. Ik in de loft achter op de foto, zeg maar. Nou ja, dat had dan nog wel speciale waarde voor mij. Ja, dat is echt de mooiste, denk ik. De topsprinter had nog altijd wel wat koerskennis. Dus waar wint de eerste etappe? Nou, ik ben fan van der Poel, dus dan zit ik Van der Poel. Ja. Heb ik van hem genoten tijdens de Tour? Ja, absoluut. Ja, zeker. Echt normaal. Zo goed. Ja. Maar ik van Aert, ik een geweldenaar. Ik ben wel meer die het heel goed binnen de laatste tijd. Maar Van der Poel is dat wel een van de allerbeste, vind ik. Veenstra volgde het fietsen van de profs dus nog altijd een oppervoert. Maar wat maakt het dat hij het nog heel niet leuk vindt om daarna te zien? Nou, vooral de herkenbaarheid. Hè. Ik bedoel, al die wedstrijden die nou op televisie binnen, Ronde van Vlaanderen, Prijsroep, Tour de France, die wedstrijden heb ik zelf ook al herinnerd. Dus het is een beetje een feest van de herkenning natuurlijk. Dus ik weet precies wat die man te wachten staat dat ze hem van start beginnen. Ja. Dus dat vind ik er nog steeds mooi aan. Hoe dan ook, het wordt koers. En dan uit de laatste bocht Oetjekov kop met Leon van Bon uit Apeldoorn erachter en koersleers op het derde stek Wiebren Veenstra. 23-jarige Van Bon komt er net meer aan. 1 Sergej Oetjekov, 2 Van Bon en 3 Wiebren Veenstra.